Ja, ik dacht, ik gok muziek, cultuur. Ja, nou, ik wil een beetje triviaal beginnen. Nou, want vandaag heeft een bekende Limburger, die heeft eigenlijk verjaardag. En de wedstrijd memoreren we altijd even. En dan ik van eigenlijk niet verwist dat er überhaupt Limburger was. De Jeroen Latijnhouwers. Oh ja, van het... Wat is eigenlijk de anchorman van RTL, dat deed nu editie.nl op de televisie. Dat is toch de grote man. Dat is een Limburger, want hij is geboren in Sint-Odiliënberg. Nou, daar hoort ze niks van. Hij is misdienaar geweest zelfs in Sint-Odiliënberg. Dat is zo niet meer. Maar hij is een beetje getogen in Brabantje. Hij wordt vandaag 45 jaar. En ik wil het toch even memoreren, want de meesten die denken, dat zijn allemaal Hollanders die daar werken. Nee, het is ook weer gewoon een Limburgse jong, die toch mee bepaald is voor het beeld daar in Hilversum, want daar woont er ook tenslotte. Maar ook op die RTL-uitzendingen. Zeer bijzondere mens. Een beetje een vreemde afwijking is Willem II-supporter. Dat is natuurlijk toch een beetje vreemd. Die zijn wel weer, laat ik zeggen, gepromoveerd dit seizoen. En als Willem II-supporter deed er elk jaar gratis de nieuwe selectie aankondigen. Ik vind het een beetje een rare hobby, maar goed, het zal zo zinnen. Dan heeft er een voorkeur. Ziet er op die website voor ranzige cafés in New York. Dat vind ik nu wel weer. Ranzige cafés in New York. Ik ga er verder niet naar binnen. En wat ook heel raar is eigenlijk van jongs af aan is er vakkenvuller geweest. De meesten die bij de televisie werken, dat zijn zakkenvullers. Maar hij was vakkenvuller bij de supermarkten. En dat heeft er nog immer dat volgehouden. Want als er een boetelijn is vooral een boetelijn, dan gaat er altijd even kijken in de supermarkt, ook in New York, om even te kijken wie die vakken er gevuld zijn. Vreemde hobby, toch een aardige man, echte Limburger. Moet voor even toch memoreren. Ja, gefeliciteerd. Vandaag jarig. Dan 22 mei 2009. Dat is weer een beetje een treurig verhaal. Want toen is een bekende Limburger gestorven. Louis Toebos. En Louis Toebos, dat was een hele grote componist. Hij is in Maastricht geboren. Jarenlang directeur geweest van het conservatorium in Brabant. En hij was, neven het feit dat er een hele goede directeur was er ook een groot organist. Hij had echt wereldfaam op het gebied van orgelspel. Hij wordt geroemd vanwege zijn virtuositeit, maar ook vanwege zijn compositie en zijn eigen composities op het orgel. En vooral ook improvisatie. Er waren heel weinig klassieke organisten die zo kosten improviseren dan Louis Toebos. Dus dat is echt wel uitzonderlijk. Dat is uitzonderlijk, ja. En hij heeft er ook internationale prijzen voor gekregen. Maar het feit dat ik hem eigenlijk noem, is niet zozeer omdat het op 22 mei gestorven is. Dat is natuurlijk de aanleiding. Maar ik wil vooral nog eens een pleidooi houden. Met heel veel werken gecomponeerd. Meer dan 200. En mijn passie en mijn zwakheid is natuurlijk toch de harmonie- en fanfaremuziek. Het 2 absolute topwerken gecomponeerd voor harmonie en fanfare. Voor harmonie heeft er eufonie gecomponeerd en voor fanfare triptiek voor fanfare. En dan wil ik toch weer een oproep doen aan de Limburgse dirigenten, want die bepalen het tenslotte. Speel niet allemaal met die harmoniestukken. Ja, eigenlijk rotzooi zal ik maar zeggen. Hele slechte composities, bewerkingen van de Beatles, big band variaties. Heel leuk om daar een keer de kenner mee bezig te houden. Maar had ik vooral bezig met de originele harmonie- en fanfare muziek. En dat is Louis Toebos. Ja, dat is de beste tip die ik kan geven. Het is geen makkelijke muziek. Het is ook niet echt tot ze zes. Daar spelen we binnen 2 repetities. Daar moeten we even nadenken. Maar als het uitgevoerd wordt zoals hij het bedoeld heeft, is het prachtige muziek met hele mooie solistische passages. Als je naar de website gaat, de harmonie van Geul, in de goede tijd nog in de tijd, als ze even googelt en zegt Toebos, eufonie, komt ze bij de harmonie van Geul. Dat is een prachtige opname van te werken. Dus ja, ik wil het gewoon even aanbevelen. Louis Toebos, oké. En dan gaan we terug in de tijd. Want 22 mei 1447, toen wordt, zeg maar, de heilige Rita, die wordt heilig. De heilige Rita. De heilige Rita, dat is eigenlijk niet wat wets. Ik heb zwak voor heiligen. Ja, dat weet maar de ik. heilige Rita, dat was een van de meest bijzondere heiligen die ik ooit ben tegengekomen. Het is ook mijn favoriete heilige. Oh, echt? Want de heilige Rita is de patrones van de hopelozen. Daar vult ze dich... Daar voel ik me verwant mee. Ja, de patrones van de hopelozen. Dus jullie die denken van, nou, ik ben ten einde raad, bid tot de heilige Rita en alles komt goed. Want dat waren zeer vreemde vrouwen al. Hè. Niet alleen tijdens haar leven, maar bij de geboorte al. Die lag in de geboorte lag die in een wiegje, Joes. Ja. En die sleep altijd met open mond. En wat zagen die ouders die dan bijstonden? Uit die open mond, daar komen bieren. Ja. Die gingen in en uit bij haar in de mond. En ik zie eens kijken dat hij weer had gedronken. Nee, ik heb niks gedronken. Ik vertel het heel serieus. Er is zelfs een stripfilmpje van. Hè. En dan laat ik zich zinnen wie dat dan gevisualiseerd is. Dus laten we eens even gaan kijken. Hier zitten ze liggen met die bier in en uit de mond. En toen dachten ze al heel bijzonder. Hier, ook gaat heel bijzonder. Dat ze leven lang last van gehad. En een kroon. Een doorn uit de kroon van Christus. De lichtgift. Dat springt bij haar op het voorhoofd. Daar heeft ze jarenlang migraine van gehad. En laat ik zeggen, dat is nooit overgegaan. Het was een zeer bijzondere voorbestemde vrouw. Dit is trouwens ook geweldig. Als je deze site opzoekt, dat is echt lachen, zal ik maar zeggen. Ja, maar dat zijn allemaal katholieken. Rechtsonder, dat lijkt me de katholiek,
beetje afgedwaald is. Dat die toch meer Ook een hopeloze. Dat was een even geweldige tot site, die wil ik nog eens Rita even voor jullie aanbevelen. ja? Dat is een soort stripsite. Maar die hele Maar Rita... allemaal over heiligen. Het gaat allemaal over heiligen. Het zijn Ja. allemaal van die cartoons. Ja. Daar zitten nog teksten bij, die zijn in het Engels ingesproken. Geweldig. Het is niet als humor bedoeld, maar het ik is- weet het is zeker, als je het gaat bekijken, ligt ze er plat om. Oké. Maar die Rita wil ik toch nog even gaan ja, vertellen. Rita. Dus met die bijgenoten al, met wie ze 14 jaar waren, word je uitgehuwelijkt. Dat ging toen ook, toen moest ze uitgehuwelijkt worden. En ze wil dat eigenlijk niet. Ze wil eigenlijk non worden. Ze is uitgehuwelijkt aan een brute man. En die man, ja, die had er ook mishandeld, dat weet ik wat allemaal. En op een gegeven moment kreeg ze er 2 zonen met. Als die zonen, en dat in de tijd komen dat die vrouw ging werken, komt die man om het leven en wordt vermoord. En wat denkt ze dan? Die zonen die willen natuurlijk weer wraak nemen. En dan gaat die hele Rita die gaat bij je. Dat die zonen geen weer wraak nemen, maar dat die zonen doodgaan. Dat is ook heel vreemd voor de moeder, maar dat had ze wel gedaan. En jawel hoor, die zonen gingen dood. Dus de man dood, de zonen dood. Wat koos Rita doen? Die koos fijn het klooster redden. En daar heeft ze eigenlijk een vervulling gegeven. Dus het is een zeer bijzondere heilige, moet ik zeggen. Ik had hier groot respect voor heb. En dat moest ik ook voorstellen, hier in Limburg wordt die ook nog vereerd. In Oud-Valkenburg is nog jaarlijks is er een soort bedevaartje wat er gehouden wordt. Dus dat, die gedachte aan de heilige Rita wordt ook hier in Limburg nog steeds gekoesterd, zal ik maar zeggen. En er zijn ook zat kapellen, daar moesten we eens op letten. Surgens Betsy, hier hebben ze zo'n kapel. Ja. Dat zijn echt de Rita-kapellen. Waar de mensen zich ook haar bedanken. Dank aan de heilige Rita. Enzovoort, enzovoort. Omdat ze haar de minder hopeloos dat zijn dan de hopelozen, de vergees. Want ze zei neven dat ze de patrones is van de hopelozen, is ook nog de patrones, zal ik maar zeggen, voor de mensen die de pokken hebben. En ze kan aanbeden werden voor de examenvrees. Dus ik zou zeggen, al die dingen, niet door die studiegroep LAX, nee, even aan de heilige Rita denken. Ja, en dat is natuurlijk toch heel bijzonder. En ik heb dat jullie in zo'n Rita-kapel zijn helemaal in vervoering. Dat kan zich niet voorstellen. Die gewoon ja, ik heb dus, laatst heb ik een vrouw gezien die hetzelfde had. Dat was een man, John Eubanks zal ik maar zeggen. Dat kent zich waarschijnlijk. Ja, nee, en die vrouw die zag de man staan. En toen moest ik ook meteen denken, ja, zo leuk kan het dus in vervoering raken. Ze kunnen zo opgewonden raken, zal ik maar zeggen, van een heilige. En dat vind ik toch altijd chic. Ja. Van de heilige, nee, van anderen niet, van de gewone natuurlijk. En dan na haar dood heeft ze nog voor opspraak gezorgd. Dus dat begon zo met die vleesjes allemaal. En die is dood was, toen is ook iets heel raars gebeurd. Die hebben ze begraven. Ja. Toen is ze op een gegeven moment zalig verklaard. Toen heilig verklaard, zijn ze die gaan opgraven. En raar maar waar, die waren nog volledig intact. Nee. Die waren niet vergangen, die lag nog volledig intact. En die hebben ze opgeborgen in een sarcofaag in Italië, in Cassia. En ook over een beeldje, daar zien ze liggen, hier zien ze liggen in een doorzichtige, een glazen sarcofaag opgebouwd in Cassia, in Italië. Kijk, en zo zien ze eruit. Maar wie kent dat? Dat is het wonder van de wereld. Dat is het wonder van Rita. Dus ik wilde ook met afsluiten voor mijn bewondering voor Rita. En ik zou ook zeggen, vereer Rita in de goede staat. Ik vond dit een heel mooi verhaal. Ik zelf ook. En ik ben blij dat ik Rita nu heb leren kennen. Zeker. Dankjewel, Wim. Dankjewel.